Maar deze temperaturen denk je voor het net on reetrieden, maar dat is daar een 6 weken wol volop die in Tialf op het Jereveen. Tussen de 150 en 200 topreetrieders, shorttrekkers en marathonrieders bezochten het reetriedmekken van Nieuwslaan. De organisatie van Tialf moest strak plannen om al die topsporttrainingen goed voorin te litten. En daarom binnen er dit hier meer trainingsuren inpland als andere jaren. De aantal die wij op die trainingsuren tellitten, dat is tot het maximeert tot een rieder of 80. En de trainingsuren bij West werd die 80 echt helle binnen. En dan sjost dat een niveauverschil dus dermate groot worden, dat er ook de veiligheid in het ding is. En daarom, we moeten voor homogene trainingsuren zorgen. En daarom ben ik meer inzetten. Om die veiligheid te garanderen voor die toprieders. Je zou niet denken dat al die drukte vervelend is dat je als topsporter tarriëren wil op de Olympische Spelen. Bij daar denkt de coach van de Chinese ploeg Pieter Willem de Haan heel oorzoer. Wij zijn dus met ons Chinese team, Sontje Rieders, ben we 4 weken bij ons Rieden West, 4 keer in de week. En de oeren zijn gewoon goed bezet. En die Chinese rieders die kan meer om uit te zien van de Nederlandse toppers. Nou ja, ze hebben de ploeg van Bamhas op het eerste team, de ploeg van Brand Loyalty, maar de Russische nationale team. Dus ja, die hebben wel trainen in, goede bezetting en een goed niveau op oeren. Naast alle topsportdrukte wie er ook nog rond voor de recreanten rond te rijden. Dat koert voor een pad in de midden, maar benamelijk in de jongsoeren waar er goed gebruik van maken. Goed 6000 rieders kwamen vanuit het hele land naar het Jereveen af. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Waddinxveen. En wat doe je hier dan helemaal in Tialf? Ja, genieten van het zomerijs natuurlijk. Dus buiten de zon schijnt en je krijgt de mogelijkheid om het ijs op te kunnen, dan doe je dat natuurlijk. Hoe vaak heb je Tialf bezocht? Het eerste weekend dat het zomerijs was ben ik hier geweest. Dus een weekendje is 3 dagen lekker op het ijs gestaan. Omdat er middags net een soort gebruik maken is van de baan, denkt Tialf de roer om de baan ten simmers te sluiten voor de recreanten.